We zijn hier bij IJsendijken bij de enige stoplichten die in Sluis te vinden zijn. Nergens anders staan er stoplichten en wij gaan op pad om te vragen wat de mensen hiervan vinden. Is je opgevallen dat er geen stoplichten zijn? Ja. 2 daarvan. Slecht. Want? Veilig. Is het je opgevallen dat er geen stoplicht is? Nee, het is me niet opgevallen. En wat vind je ervan? Ja, ik vind het onveilig, want mensen rijden zomaar door. Dat heb ik net ook gemerkt. Ik loop gewoon naar de overkant, ik word bijna aangereden. Dus ik vind het niet echt veilig dat er stoplichten zijn. Gebeuren er veel ongelukken, denk je? Nou, niet echt veel ongelukken, maar je wordt wel bijna aangereden. Het is niet echt slim. Nee. Dus. Nee, ik hou niet vast. Nee, ik hou niet vast.